In 20 minuten tijd had de brand de historische moeder van Boerum met de groen gelijk maken. Bij Dijlocht is goed te zien dat er eens niet meer van het monument oer is. Een klap voor moeder Pieter Anko de Vries. Al 10 jaar lang is er mij nog en wille moeder op de windlust. Hij zei justerom vanuit zijn huis dat het goed mis wie. Ja, dat is een verschrikkelijk gevoel uit dat joggen. Ik denk je, daar gaat het. En ja, het enige wat je doen kan is een zien. En wacht je tot er in mijn koord dondert. Je gaat hier het waan west om het moedersdiploma te halen. En je draait erop om het monument te behouden. En ja, nou kunnen het meer, nou is het gebeurd. De oude koren en pijlmoenen uit 1987 wie van 4 jaar al te zien. De windlust wie een van de grootste moenen van uw provincie. Beeldbepalend voor het dorp, saboppen op de terp. Net zo vreemd dat ik Joert een protte dorpsbewoners even bij de moenen delgenen. Het is gewoon diep triest. Als het juist moet zien, het is, ja, het is voort. Ik kan je net voorstellen hoe snel het gaat. Ja, schrik, hè? Ja, ik wil al bij en mijn vrouw die eraf en de molen staat in de brand. Ik zei direct bel je, 112. Nou ja, er ben een boetensteen gegaan, die is allemaal zwart van het volk. Zo. Ja, hartstikke jammer. Schande. Stichting Erfgoed Kalmerland Nieuw-Kruisland is eigenaar van de moenen en bot ondien terug de brand. Ze willen alles op alles zetten om ervoor te zorgen dat de moenen op een nij bouwd worden kan. Nu krijgen we ontzettend veel reacties al, ook uit de molenwereld. Omdat het in dat opzicht is een bekende molen. En daar worden bedragen genoemd, lopend van 1 tot 2 miljoen om deze molen weer in ere te doen herrijzen. Dat is een doel wel om er weer opnieuw op te bouwen? Nou, daar gaan wij inderdaad op inzetten of we dat voor elkaar kunnen krijgen.